Alle dugouts in de gemeente Achtkarspelen binnen juist onderzocht op beveiligers. Het is toch blijken dat in elk geval nog 3 dugouts gevaarlijk zijn, die binnen Forten dadelijk sloopt. Een van de band die bij het ongeluk verwoende rekken was, een 7-jarig famke, lijkt nog altijd in zwaarlijke tas staan in het UMCG in Grains. De opkomst bij de Europese verkiezingsjuster toont grote verschillen per gemeente. Op het Ameland en Skielge meer dan de helft van de mensen te stemmen. In Dantemodiel in Francis wie dat 20%. In de nieuwe gemeente de Frieske Marden wie het percentage haast 46. In de gemeente Ljouwert wie de opkomst 20%, goed 4% hoger als bij de vorige Europese verkiezings. Jouw Cambuur-fans moeten het voor de rug te verschijnen. Ze zijn op 1 april oppakt vanwege ongeregeldheden bij het Cambuurstadion. De opschoring stier vanwege het vertrek van trainer Lodewegers naar SC Heerenveen. De vrouwen worden beschuldigd van vernieling, bedrieging, huisvredebreuk en ierpelijk geweld. De eerste joen van het scootjesiel in Holland op de Kralingse Plas in Rotterdam is woensdag skipper Sikke Heerschop bij de Wilde Wietse. Die juist vooral een feest voor de sponsoren, zakenlui en VIP's. De publieke belangstelling voelt wat aan, maar de organisatie hoopt dat de meesten de komende 2 dagen nog komen naar aanleiding van de publiciteit om deze eerste dag heen. Joen en vannacht droeg en een gratis te zien, morgen redelijk zin is geen waar, kans op een peerbuien. Het wordt 20 graden en de zuidwestenwind is matig.